Jij wil wel vertellen waarom je het niet de leukste provincie vindt. Welkom bij Eens of Oneens. 70 kinderbestuurders, 2 vakken en 3 stellingen over Limburg. Als je Limburg de mooiste provincie van Nederland vindt, ga je daar staan. Als je dat niet vindt, ga je daar staan. Jij wil wel vertellen waarom je het niet de leukste provincie vindt. De speeltuintjes zijn niet overal leuk en de wegen zijn gevaarlijk soms. Oh, dus er moet nog een heleboel gebeuren. Waarom vind jij Limburg de mooiste provincie? Herkenbare dingen heeft en dingen die andere provincies niet hebben. Zoals? Limburgse lijn. Ja, yes. Nou, we gaan de tweede doen. De stelling is, er moet veel meer Limburgs gekald worden in de klas. Vertel eens meid, waarom vindt je niet dat er Limburgs in de klas gekald moet worden? Omdat sommige personen vinden het al lastig om Nederlands te praten, omdat ze uit een ander land komen. En als ze dan naar Limburg gaan, dan moeten ze ook nog Limburgs kunnen praten. En dat is vervelend. Dat is een hele duidelijke mening. Ja. Wat vinden jullie ervan dat eigenlijk iedereen met de fiets naar school moet gaan? Nou, eens even kijken aan deze kant. Wie wil wel vertellen waarom je vindt dat iedereen met de fiets moet? De auto, dat is ook veel duurder en het is vaak maar een kort stukje. Ga je Stien toch wel eens een keer met de auto? Ja, als het heel wat regent dan wel. Dan wel, dus het is bijna altijd met de fiets dan. Waarom vind jij dat dat niet moet? Omdat als je heel ver van school woont, dan kan je niet altijd met de fiets. Dat duurt dan gewoon veel te lang. Ik ben echt onder de indruk hoe goed jullie hier al een mening kunnen eigen maken en hoe jullie dat kunnen voeren. Volgens mij hebben jullie een ongelooflijk groot applaus van al die grote mensen.